Wereldkampioene Marianne Vos is dé publieksloeker bij de vrouwen en meldt haar varon bij de start. Het is stwarmachtig waar, echt waar om te crossen. En krijgt van de start waar je de stekker nog goed het parcours. Ja, dat is de cross hem. Maar goed, je hebt natuurlijk het lauws dat het droeg waar is. Maar dit is wel echt crosswaar en het is een wintersport. En het ben diehards, dus het ben kanjers alle keer. En die zullen er wel terug in de ploegen. Om 1 uur zit commissaris van de Koningin John Jorritsma de vrouwen voort. En Vos liet voetendalek zien waarom ze favoriet is, want ze riet varon tegeer met Reza Hormes. Dat oren afstappen matten om ze het fietsend net meer kennen, bloedt Vos gewoon in het zadel zitten en zo bouwt ze een vastsprong op. En uiteindelijk kan ze onbedriegen over de finish rijden, maar het liep makkelijker dan het wie. Ja, het is natuurlijk koud en ontzettend zwaar. En ook een behoorlijk zwaar weekend achter de rug, dus dan hakt het er allemaal wel extra hard in. Ja. En dan de manje. Daar is Nederlands kampioen Lars Boom, een van de grote favorieten. Er is geen concurrentie van de Belgische vrouwtoppers, want die litten de Sinterumcross links lezen. Wat er wel is Jan-Hendrik Westra, broer van proffietser Luwe. Hij weet voor de start al dat er het dreig krijgt. En ik ben sowieso een hutrenner en er ben al wat stik, maar echt gewoon hartstikke zwier is. Maar ja, gewoon met de fiets op een nekkermast. Ja, ik ben meer van op het dik, dus dit is ja, weer Asien. De toppers stenen varon bij de start en Gerben de Knecht neemt al rap een vastsprong op het hieltijd dreger wordende parcours. En hoe zwier het is, dat demonstreert Westra, die het al vlug op grutte achterstand ontploetert. Hij krijgt dan ook net mooi dat Gerben de Knecht zijn vastsprong net uit handen jouwt en als eerste uit de streek komt. Var Tijmen IJsing en Lars Boom, de grote favoriet die het treden wordt. En met een achterstand van 2 rondjes komt ook Westra uit de streek. Jan-Hendrik Westra, de broer van Leeuwen. Maar dan komt hij echt. De zus eruit als een warig, hoe wie het? Ja, wat ik al dacht, die gewoon hartstikke zwier. En sowieso erin. Als je wat huttere paarden, dat wie wel op zich wat dwam. Maar ja, dan mag je weer in en ik ben gewoon een hutrenner. En dan vlieg je zoveel op die goede man, dus dan weet ik gewoon hoe het is.